Ben je al bezig geweest met een songfestivalliedje? We zijn al bezig en het is eigenlijk al zo goed als af. En dan gaan we nog een keertje een beetje bewerken. Gaan we nog eens samen kijken of we het nog een beetje gekker kunnen maken. En dan gaan we het officieel inzenden. We maken een liedje, niet alleen maar voor het Songfestival. We maken een liedje waar wij van denken dat we eigenlijk in heel Europa zouden kunnen scoren. Dus mocht het niet uitgezocht worden door de jury, ik weet begot niet wie de jury is. Het zullen heus wel allemaal wijze mannen en vrouwen zijn. Dan kunnen we er altijd nog onze nieuwe single van maken, zeg maar. Dus het zal wel weer knallen worden, denk ik. Dat wordt een feest dit. Dat is altijd serieus, altijd een beetje dezelfde trends zijn er. Of die disco, of dit. En wij willen eens een keer van de andere kant aanpakken. Maar hoe zie je dan een optreden van de Gebroeders Co op het Songfestival? Dat kunnen we niet vertellen. Dat heet hem sowieso Co & Co, maar ja, daar hebben we wel ons idee over, maar dat gaan we niet vertellen. Dat kunnen we niet vertellen, hoor. Zodra we daar nieuws over hebben, dan komen we daarmee naar buiten, echt waar. Dan rijden we op een kameel door Hilversum en dan komt alles te weten. Heb je ook nog van andere artiesten de vraag gekregen om een Songfestival inzending te maken? Doen we sowieso niet. Nee. We krijgen wel heel veel vragen nu om liedjes te maken voor andere mensen. Andere artiesten, maar ja, daar gaan we heel selectief mee om. Dat hebben we sowieso in de feestjaren ons eigen ding willen doen natuurlijk. En dan zou je net de hit weggeven, zeg maar. Het is in het verleden gebeurd met Schatje mag ik je foto. Ja, maar ja, dat was niet echt aan een topartiest, zeg maar. Dat was gewoon een presentator die zong. En ja, je ziet wel, daarna hebben wij het zelf gedaan. Dan moet je kijken wat eruit is gekomen, zeg maar. Verteld hadden we gewoon gezegd, ja, dat doen we toch maar niet. Dan hadden we al het succes in Duitsland allemaal niet gehad. En het blijven gewoon onze liedjes. Dus kijk, we krijgen nou ook heel veel vragen om liedjes te maken voor reclames, noem het dan maar op. Maar we willen gewoon, die liedjes blijven gewoon ons eigendom. Dat we dan er ook altijd mee kunnen doen wat we willen. Als we het weg hadden gegeven, ja, dan hadden we niet kunnen zeggen, nou we gaan het in Duitsland zelf doen of zo. Dus,